Hartverscheurend de martelingen, hoe zenuwslopend ook de verhoren. Alle berichten werden nauwkeurig opgeschreven en doorgegeven. Omdat we Joert echt weer in het tijd van opkomende ontwikkeling zitten, dat de vrijheid aan alle kanten indampt wordt. Dat mensen weten wat vrijheid is. De monumenten binnen dus 2 jaar verlengd ben ze dus tot de gemeente Ljouwert in gearwerking met de stadsontwikkeling ben ze dus vermoderniseerd, omdat de monumenten die met orden destijds ontbleerd te hebben in 1994 wat uit de tijd waren. Ze werden verschil van plak voor oren, de teksten die er bij jaren ontbrekten en het wie het wat rongeerde. En dat is nu met 2 woorden, tweetalig, Nederlands en Fries, is dat volle beter en overzichtelijker maken. Waardoor de bezoeker nou en de toekomstige bezoeker je voldoende profijtbetrekking wil. En hier heb ik zelf een ontwerp maken, misschien kan je er even inzoomen. De informatie hier over de luisterpost zit er, het team zelf, de 5 mensen, waarvan dus kopie heel belangrijk is. En dus Siersma, letter professor Siersma. En hieronder heb ik dus een gedichtskreun. De verzetsmensen werkten koortsachtig, waarbij ze de moed niet verloren. Het was een race tegen de klok, een kwestie van dood of leven.